hoog en laag. En we bekijken verschillende soorten muziekinstrumenten. Dat je geluid krijgt als iets trilt. Ik kan je die trillingen laten zien op deze computer. Als het geluid wordt gedempt, wordt de uitslag kleiner. Ik kan je ook de trillingen van mijn stem laten zien. Als ik hard praat, krijg je hoge golfjes. Ik kan je dat beter laten zien door het beeld even stil te zetten. Hallo! En als ik zacht praat, krijg je lage golfjes. Ik ben op Koen Wouters. Soms is geluid harder dan we zouden willen. Kom maar eens mee. Binnen in de hal van Schiphol hebben ze een overzicht gemaakt over geluid. Kijk, op dit bord zie je een aantal vliegtuigen. En als ik nou ook deze knop druk, kijk, dan hoor ik hoe hard een vliegtuig binnenklinkt. En op deze knop... dan hoor ik hoe hard datzelfde vliegtuig buiten klinkt. Nou... eens even kijken naar dit bord. Nou, even... oh, leuk. Deze. Een tandartsboor. Oh, wacht. Ik begrijp het al. Kijk. Dit is een fijn geluid. Hier. Met een tandarts, ja, dat is natuurlijk een vervelend geluid. 80, 70, 60 dB. Hoe weet je nu hoe hard een geluid is? Dit is een meter om te meten hoe hard een geluid is. Hij heet een decibelmeter. En hij meet niet in liters of in meters, maar in decibel. Bij veel decibel heb je een hard geluid en bij weinig decibel heb je een zacht geluid. Hier zit een microfoon. En die vangt het geluid op. Eens kijken wat de uitslag is bij mijn stem. Wanneer ik zachtjes praat. En wanneer ik harder praat. Als de wijzer ver uitslaat, is het geluid sterk. Het is een handig apparaat om te meten hoe sterk het geluid van een brommer is. Als je op een brommer rijdt, mag die brommer niet meer geluid maken dan 97 decibel. En dat kan je meten met deze meter hier zo. Moet kijken. Meneer, waarom houdt u die meter nou hier en niet daar? Het is mij te doen om het geluid uit die uitlaat te meten. Als ik hem verder de trap ga houden, dan meet hij allerlei geluid uit de omgeving mee. En dat is niet de bedoeling, dat is niet helemaal eerlijk. Nee, ik snap het. Ja. Ja? Ja. En? Te veel. Hij zit rondom de 10 decibel. Zo hé. En dan zit hij er ruim boven. 97 decibel is goed gestaan. Dan krijg je nou een bekeuring? Wees meneer, ik krijg een bekeuring. En dan hoeveel gaat het kosten? 60 euro. Zo hé. Weten jullie hoe hard het geluid hier buiten is? En het geluid van een vliegtuig? En van het verkeer? Sommige geluiden zijn zo zacht dat mensen ze niet kunnen horen. Andere geluiden zijn zo hard dat ze pijn doen aan je oren. Kerkklokken hoor je in de hele stad.
Ik ben benieuwd hoe hard de kerkklokken in de toren klinken. En het touw dat loopt door het gat naar beneden. En als er beneden aan het touw getrokken wordt, gaat de klok bewegen. Klopt dat? Ja. Zou ik het eens mogen proberen? Tuurlijk. Wow, zwaar zeg. Deze klok klinkt heel anders. Maar ja, dat is ook logisch, want die is een stuk kleiner. Dan zal deze grote klok ook wel anders klinken. Maar ja, kan dat nou, hè? Als je lucht in beweging brengt, krijg je geluid. Soms hard, soms zacht. Maar je hebt ook verschil tussen hoog en laag. Hoe krijg je nou hoog of laag geluid? Deze stemvork geeft een bepaalde toon. En of ik hem nou hard aansla of zacht aansla, de toon blijft dezelfde. Deze stemvork geeft ook dezelfde toon. Maar wat zou er nou gebeuren als ik deze stemvork zwaarder maak? Door de gewichtjes worden de benen van de stemvork zwaarder. En je weet wel, zwaardere benen bewegen langzamer. Dus de benen van deze stemvork maken minder trillingen per seconde. En zo zit dat ook met klokken. Als een klok zwaarder is, maakt hij minder trillingen per seconde. En dus klinkt hij lager. Nou, de klokkenluider heeft gezegd dat er nog meer klokken zijn boven. Kom op, Martin. Nog een klein stukje. Oh, wat een end, zeg. Bij een carillon worden de klokken niet geluid, maar bespeeld. Aan de klepels zitten kabels vast. Maar waar lopen die kabels eigenlijk naartoe? Alle klokken zitten via een kabel aan de toetsen vast. Het lijkt wel een beetje op een piano. En als de bijadier nou een grote klok aanslaat, dan hoor je een lage toon. En als hij een kleine klok aanslaat, dan hoor je een hoge toon. Meneer, zou ik iets mogen vragen? Jazeker. Zou u dit voor mij eens willen spelen? Jawel. Thank you.
als lucht in trilling wordt gebracht. Bijvoorbeeld door een stemvork of een klok. Bij weinig trillingen per seconde krijg je een lage toon. En bij veel trillingen per seconde krijg je een hoge toon. Op dit schijfje staan de tandjes ver uit elkaar. En als ik het nou zo meteen rond laat draaien en ik houd dit plasticje er tegenaan, dan gaat het plasticje trillen. Op dit schijfje zitten twee keer zoveel tandjes. Dus het plasticje zal twee keer zo vaak trillen. Zou je het verschil horen? En bij welk schijfje zou de toon het hoogst zijn? We zijn hier in de klankentuin. Je kunt hier allerlei geluiden horen, maar je kan ze ook zelf maken. Hey, Pim. Het water wat door deze houten bakken stroomt, maakt geluid zodra het op deze houten voorwerpen valt. Zo, dat is een mooi geluid. Dat is een mooie lage toon. Dat komt zeker door die lange latten daar. Ik kon je met de computer het verschil laten zien tussen zacht geluid en hard geluid. Maar ik kan je ook het verschil laten zien tussen lage tonen en hoge tonen. Kijk maar. Bij een hoge toon zie je veel meer pieken van golven dan bij een lage toon. Dus bij een hoge toon volgen de golven elkaar veel sneller op dan bij een lage toon. En dat klopt, want we hebben gezien dat een hoge toon veel meer trillingen per seconde geeft dan een lage toon. Volgens Martin maken de langere latten een lagere toon dan de kortere latten. Even kijken of hij gelijk heeft. Bij de langere latten zien we minder golven dan bij de kortere latten. Dus de langere latten maken minder trillingen per seconde dan de kortere latten. Dat betekent dat ze een lagere toon geven. Als ik op de trommel ga staan, gaat de trommel naar beneden en gaat de lucht in de buis omhoog. En die gaat door het fluitje heen. Let maar op. Kan er het beste Donald Duck nadoen. Ikke. Vleermuizen en dolfijnen kunnen een heel hoog geluid maken dat wij niet kunnen horen. Mensen kunnen hele lage en hele hoge tonen niet goed horen.
Wist je dat honden wel goed hoge tonen kunnen horen? Let op, wij horen dit fluitje niet. Maar als ik op dit fluitje blaas, dan horen Thea en Thea het fluitje wel. Zij kunnen wel de hoge tonen horen. Als ik op dit fluitje blaas, lopen ze gewoon met me mee. Kijk maar. Dat is het luchtalarm. Elke eerste maandag van de maand wordt het luchtalarm getest. Het wordt gebruikt om mensen te waarschuwen als er iets aan de hand is. Wat is dat eigenlijk, een luchtalarm? Komt dat gewoon uit de lucht vallen of zo? Eens eventjes Ellemijn bellen. Ik zal het vast wel weten. Ja, Ellemijn. Met mij. Zeg, weet jij wat een luchtalarm is? Komt het gewoon uit de lucht vallen of zo? Nee, niet omdat er iets uit de lucht valt. Nee, wacht maar eventjes. Een luchtalarm maakt geluid met behulp van lucht. De lucht wordt door de gaatjes in de schijf geblazen. In de buitenste cirkel zitten 2 keer zoveel gaatjes als in de binnenste cirkel. Dus als de schijf 1 keer rondgaat, worden er 2 keer zo vaak luchtpuffjes door de buitenste cirkel geblazen. Wat zal er dan te horen zijn? Dus door de buitenste ring gaan in 1 seconde meer luchtpuffjes. En dat geeft een hogere toon. Ik heb nog iets gevonden wat geluid maakt door middel van lucht. Kijk daar maar eens naar. Hierachter zit een hele grote blaasballer. En die blaast lucht in de orgelpijpen. Kijk, ik heb hier zo'n pijp. De lucht wordt hier naar binnen geblazen en brengt dit tongetje in trilling. Nou, en dan heb je geluid. Nou, niet alle orgelpijpen zijn even groot. Je hebt grote en je hebt hele kleine en ze maken allemaal weer een ander geluid. Wat voor geluid zal bijvoorbeeld dit kleine pijpje hier maken? Raad eens. Juist, een hoog geluid. En een grote pijp, wat voor geluid maakt die? Een heel laag geluid. Kijk, door middel van deze toetsen hier zo, kan ik bepalen door welke pijp de lucht gaat. Ik geloof dat die meneer eventjes weg is. Dus ik zal je even laten horen hoe het klinkt. Niet verder vertellen. En zachte geluiden hebt en dat die een hoge of lage toon kunnen hebben. Zo kun je alle geluiden ergens in deze tekening plaatsen. Doei! Oké, tot volgende week. Dag!